Jood is de dag, liek als alle oren hier voor us, weer uzes. De strijd om de zilveren bal kan voor de 159ste keer beginnen. Wij hingen de bal om nog één keer maar de rit trok Fransje naar het chocoladetaart. Is het lekker aan? Ja. Oké. Goede omstandigheden om mooi door te keert. Ja, zeker weten. Dit waar we eigenlijk altijd hebben om een keerswedstrijd. Dit is perfect. In de eerste omloop komt het sterke parcours van Jan Deur de Groot vliegend op de tweede list. Johan van der Meulen en Maarten hebben het volle dregers in het parcours van Site Verweda. Johan van der Meulen, Traemien, hij is achterstiens in deze eerste klasses. Maar wanneer is het de zitbal, de tweede achter elkaar van Johan van der Meulen. En dan laat hij zien, klas even zien. Hij moest even loskomen van hem hoor, maar het is nog wel skinne zoiets. En op een Johan van der Meulen. En nu wordt er dan een keersmaker. Hij maakt het eerst net helemaal alleen nog uit. Maar ze staan wel voor mij 4 en schinnen zoiets. Ziet er verder daar, weet hij deze partij nog wat te lengen. De Luidenkeers, maar hij brengt de bal boeten. En daarmee gaat het parcours van Johan van der Meulen, Volker van der Wij en Marten Veenstra terug naar de tweede omloop. Ze winnen mooi 4 en schinnen zoiets. Johan, dit is hier bevochten. Ja, dat mag je wel nemen. Ja. Dit moet heel veel komen. Dit is echt stroever als verwachten. Ja, nou ja, je weet wel dat je gewoon scherp beginnen moet. En die man die heeft niks te verliezen. Hè. Wij maken het spel mooitje. Nou ja, dan hek je dat gewoon op bepaalde punten. Dan ben je gewoon net scherp genomen. Maak je wat domme foutjes. Dan maak je de eerste volle fout. We slaan goed op. Je komt met 4 om het wachter. Ja, dan heb ik simpel gezegd van nou ja, Matten er achterin. Gewoon de basisopstelling staat woord ik toch. En nou ja, als je gewoon de foutjes terughellen en gewoon we weer naar de basis. Nou ja, dat hebben we dingen en ik maak het volgens mij in het laatste gewoon zelf aardig goed, dacht ik. Ook het favoriete parcours van Gert-Anne van der Bos had het onverwacht dreig, zien het vooral uw debutanten besteende parcours van H.E. Jan Nicolai. Draaien met waar voor het parcours Gert-Anne van der Bos en Sois Geliek. Brengt de bal achter bij Daniel Iziger, H.E. Jan Nicolai en die kent zelf dan nog Urpanieri. En bedoelt er maar een lietskeersje van oer. Weet Gert-Anne van der Bos op die trein met waar en Sois Geliek de lietse keers te behouden. Hij brengt hem voorin. En een bobbeslag. De van Hendrik Jan van der Velde. En daarmee neemt het parcours. Er staan we weer op in het liekwicht op de Telegraaf. Het is treien eerst een geliek. Maar daarna is het stadig ondien met het verzet van het parcours van H.E. Jan Nicolai. Weet Gert-Anne van der Bos de partij uit te maken op 6 fjouwer. Hij brengt de bal tussenin. Ja, een vliegende zetbal. Maar het is heel mooi gegaan. Het parcours met de 2 debutanten erin. Het parcours van H.E. Jan Nicolai, Hendrik Jan van der Velde en C.S. Steenstra. Het favoriete parcours voor de PC 2012. Gert-Anne van der Bos tegen Triumfster Daniel Iziger. Winnen met 4 rijden en 6 fjouwer. Natuurlijk, ik ging maar lege holen heen en we gingen in druk. We konden alles nog wat te wonen en nou ja, we zijn 4 komen. En nou ja, jammer. Ja, en dan verneem je ook dat het publiek dat kiest Jim Kant. Ja, iedereen is in kant eigenlijk. Ja, hij is machtig. Ja. Hoe vind je dat? Ja, geweldig. Elke punt die je in de maatje dat is ja, fantastisch. Ja, maar dat die vooral ik van Gert-Anne van der Bos hier een soort flaters. Ja. En daardoor blow je hem heel lang in de race. Maar ook op cruciale momenten, op een gegeven moment slaat hij gewoon in boppen op opslag van Gert-Anne.
Nee, Wist je dat net? Dat weet ik net. Nee. Nou ja, goed. Dat maakt die eer aan een oor, Jan. Ja. Maar dat is wel iets van, wat is er nog mogelijk met Jim Toerke, denk je dan? Ja, nou, hier misschien nog meer in zitten, maar ja, klaar. We zijn er al en van het team hopen we weg zien. Ja, maar dit is al een mooie ervaring. Ja, dat weer de eerste keer en nou ja, mooi debuut en nou ja, kanalen van het team weg. Het parcours van Martin Olijnsma had het in de eerste omloop ook onverwacht dreig, zien het parcours van Peter van Zuiden. Fjouwer om het rijden en 6 fjouwer in het voordeel van het parcours van Martijn Olijnsma. Verliezen in de finale. De bal komt voorin, kunt nog een keer de lijn. Maar die bal wordt op het tier keerst. En dus liep het deze partij zo goed als oer. Komt het parcours van Olijnsma op 5 om het rijden. Het is in het parcours van Zuiden. En dan is het gauw dienen. Peter van Zuiden, zijn parcours zit achter. En maakt er dus wat ontwaan. 4 om het rijden achter. En dan komt de bal voorin bij Hilke Bruusma. En die rekt hem fantastisch. Super geweldig. En dus gaat die bal boppen. En wint het parcours van Martijn Olijnsma, Hilke Bruusma en Ale-Jan Adema. Uiteindelijk dan toch nog vrij eenvoudig. Maar 4 om het rijden en 6 fjouwer van het parcours van Zuiden. Het uitslag van u roemt net helemaal. Ja, we per kweer, moeilijkst net. En op de eerste ja, slag even het wel lekker voor. Dat is wel even lekker voor het 12 omloop. Ja, maar toch dreger dan ze wachten, dus ik weer. Nou ja, je moet het zelf dregen, weet je wel. Had wij net gewoon net lekker keer zijn. We staan misschien wel te graag, omdat je, ja, de media schreeuwen overal mooi lot. Ja, heel onbewust gaat dat dan misschien in je kop zitten. Maar nu ben je er wel lekker erin. En pak je nou de 12 omloop op en dan gaan we verder. Oud-PC-winnaar Karel Nijman gaat er met zijn maten Pieter Bakker en Tjibbe Hansma in zijn laatste PC romleers in het parcours van Bouke Triemstra. Bouke Triemstra, hij kent een eindmeisje onder deze partij, brengt die bal achterin. Het is een zitbal en dus wint het parcours van Bouke Triemstra, Pieter Jan Plot en Hendrik Koortstra met 403 en 6 gelijk. En daarmee komt een eind aan de keerscarrière van Karel Nijman. Zijn hoogtepunt bleven erin. 2003 doet hij het jaren met Johannes Dijkstra en Volkert van der Wij de PC won. En hij omverkeerd de PC komt er een eind aan de carrière van Karel Nijman. Dit mag gewoon niet op deze manier. We komen 2-0 heel knullig achter. Kijk, we zijn hier om te kaatsen. We zijn hier niet om afscheid te nemen. Dus dit was gewoon een omloop te vroeg. Ja, het zit erop. Het is heel onwerkelijk eigenlijk. Het spookt steeds wel een beetje door je hoofd heen. En misschien moet je dat helemaal verbannen op het moment dat je ook daar in het perk staat. Maar heel soms dan komt er toch even een glimp van binnen. En dat is... ja, ik ga het heel erg missen dit, Geert. Dankjewel. Oké, hi. In de eerste partij van de tweede omloop mat er een favoriet parcours sneuvelen. Dat van Jan-Dirk de Groot of dat van Johan van der Meulen. Johan van der Meulen op die stand van 400 reis. Die in Wurkmaatje komt voorin. Hij maakt er een keer van succes, maar die bal is net voorbij. En dus ja, toch wel een lietse verrassing, maar we dit nemen. Dat het parcours van Johan van der Meulen, dat het dit seizoen nog net had. Thierry Marchie Maarten, Volkert van der Wij en Maarten Veenstra wint. Maar 400 en skinnersize van het parcours van Jan Dirk de Groot, Reense Pieter Hiemstra en Pier Piensma. En dus het een van de favorieten hier in de tweede omloop van A. Ja, Jan Dirk de Groot, dit is de eerste verrassing misschien wel. Ja, voor de PC dit wel een verrassing, ja. Want nou ja, voor hen dan pakken we die man en Joert pakken we ze net. Die man die keert goed en wij echt slecht. Echt slecht? Nou, vind ik al, ja. Vrij slecht, ja. Want wat gaat er al je mis? Nou ja, de opslag van mij die weer net meer wat er weer is, zeg maar. De eerste partij ik al eigenlijk net. De tweede partij ik net. Reense neemt het door. Ja, en die slaat ik net zo op als de eerste partij. Ja, dan wordt het steeds moeilijker. Nou, blijft wat meer zo zijn. Liet fouten in het perk en zo. Pier weer wel goed op slag. Maar ja, Claire, die kent alleen nog net loeken. En dan ging het er gewoon al. Nou ja, ik jou nu nog even een tiert. Ik jou nu nog even een beetje rest. Ja, dank wel, ja. Sterkte, dank je. De grote favorieten Gert-Anne van der Bos, Daniel Iziger en Teke Triemstra maakten dan in het tweede omloopje Michiel Scheepvaart, Jacob Zagemans en Gert-Jan Meekma. Een makkelijke partij zal ik het, maar het rent te hoors. Gert-Anne van der Bos, die hebben dreig, het toppentoer. 3 is de Griekstier, het en 6 fjouwer en een keertje. Dan is daar een geweldige zitbal van Gert-Anne van der Bos. En dat hier zich eventjes nedig. Daarmee komt het parcours nou op voorsprong, nog een keerspul efterstien te hebben. Mooi fjouwer om het rijden voor. Gert-Anne van der Bos, alleen die ze scheef net als op de jongen van hem joet. Hij komt soms bij de kweerpeel. En dan brengt er de opslag achterin. En je brengt hem wegboeten. En daar mooi
knoeit er en maakt hem er dreger dan het nodig is. 5 om een fjouwer en dan jij je dat publiek komen, want dat is natuurlijk voor de underdog. Het parcours van Michiel Scheepvaart, Jacob Sagemans en Gert-Jan Meekma. Daniel Iesiger dan mooi de vermeestopslag. Achterin met Gert-Jan Meekma. Is te mooi, is te mooi. Ja, die je de bal erin. Ja, bal is boven. En daarmee neemt het parcours van Michiel Scheepvaart in dit eerste een skinnerfjouwer voorsprong. Ja, nou moet ze toch op haar tellen passen. Michiel Scheepvaart uit te maken. Brengt de bal tussenin. Maar tegen aankomen. Dat komt er, maar dat kan er net mekeerd worden. Trok Jacob Sagemans. En het is geen hinderje van Daniel Iesiger. Die komt naar de kant uit. En Sabatten dat beide lietse keertjes die ze verplicht winnen om te pakken. Ik pak worden nog eens die bal die achterin komt tegen. Die moest aankomen. En dan kent Sagemans er net meer bij. En dat betekent dat de betoer van Gert-Anne van der Bos en werd er zoiets had. En werd het betoer van Michiel Scheepvaart op het eerste in had. Zoiets fjouwer. Maar ze zullen het nog eens uitmaatje maken. Elbertien geweldig direct ermee, maar verscorende bal. Maar soms je het volgens mist. Michiel Scheepvaart, en die helpt de bal te vol over het broekje. Bal gaat, moeten en kweeën. Ze hebben geen staan bij in, geweldig geen staan bij in. Maar vinden hun Wetterlo op de stand van 4 om fjouwer en 6 fjouwer. En de mooie Gitterbetoer, al is het maar moeite. Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iesiger naar de treddellist. Gert-Anne, ja, je wint uiteindelijk. En je begint terug naar de treddellist. Maar wat ga je met jezelf dreig maken? Ja, klopt. Perk draait momenteel goed en onopslag gaat nog wat minder. En, daar ben je toch verantwoordelijk voor? Ja, klopt. Nou ja, ik wil zeggen dat het net wil. En we moeten verzwaren dat het wel wil. Dus daar ben we mee bezig. En ik zie me uiterste best van om die dingen erin te krijgen. Maar wat doet dat met jou? Ja, weinig. Weinig, maar je wordt nou wat leuker en je wordt gramietig en je wil die dingen gewoon tussen. Nou, die mannen staan flink te keerten. Momenteel ben ik gewoon de slechtste en het mag net gebeuren. Dat is de slechtste, zou je zelf? Ja, dat is weer wat oors. Ja, nou ja. Daarvoor ben ik een partuur, dat ben je draaien en zo wel. We doen niet belang voor het partuur. En daarom maak ik me 3 keer oeien aan Daniel. En daarom pak ik goed op en we winnen de partij. Ja, je maakt Azen wel los. Wat is nou dwan om Azen wel die farm te pakken te krijgen? Misschien een keer net nadenken. Net nadenken? Dat is het. Dat zei ze ook altijd je mij. Ja, dank je. De orenfavorieten Martijn Olijnsma, Hielke Bruinsma en Alian Anema treffen dan Bouke Triemstra, Pieter-Jan Plat en Hendrik Koortstra. Martijn Olijnsma brengt de bal voorin bij Pieter-Jan Plat. Ja, die maakt die bal een poeier, Jan. Dat doet er wel, maar hij slaat hem over de zijkant van de Lina. Dus is die bal kweer. De keert net voorbij en binnen punten dus. Oosa wichtig van het toer van Olijnsma. Want die komt hier op een 4-3 vastsprong en misschien wel een beslissende vastsprong. 4-3, 6-2, Dien Wurkmaatje. Dat kind het toer van Olijnsma komt achterin. Hielke Bruins met die bal. Het hege loffislijn. Alian Anema keert redeneren, maar wordt toch keer terug Bouke Triemstra. En dan Pieter-Jan Plat. Die shot had nevens mij al. Die had zijn conclusie al lutsen. Dat mag met hem worden. Dat mag met hem worden. Is die keert voorbij of net? Dat is dus de vraag. Ik heb hier wel duidelijk. De keert is voorbij. Nee, net voorbij. Nee, dat is net voorbij. En dat betekent dat het parcours van Martijn Olijnsma, Hielke Bruinsma en Alian Anema hier wint. Maar 4-3, 6-2 van het parcours van Bouke Triemstra, Pieter-Jan Plat en Hendrik Koortstra. En dus is het tweede parcours dat hem pleert voor de hele finale. Alian, Lokweensken, want je begint terug. Ja. Maar het mag weer bij de Helsdorp mooi komen. Ja, klopt. Ik weet net wat het is. Het begin van de partij vinden we wat slow. En we hebben zo goed erhond. Waarom we goed starten? Maar het is gewoon een hartstikke gevaarlijk parcours. Die man kan goed keertje. Het is toch misschien ietsje meer uit de losse hoorn. Het is even wat oors als oors. Ja, dat denk ik net. Want we keert vaker nog natuurlijk. Sinds dit parcours heb ik gewoon een paar gekeerd. Ik denk gewoon dat wij gewoon deze omloop. Ik net vliegend in. Op een gegeven moment in het doorheen. En die jongens doen het ook goed. Nou, klaar. Ik heb er al vertrouwen dat we de aanste vanaf het begin volgende keer staan. Maar dat zegt wel normaal. Want we komen wel vallen net rond natuurlijk. Hendrik Talsma, René Anema en Thomas van Suden binnen uitzoekend in de tweede omloopkamer. En daarin maakt ze gehakt van het parcours Jelte Pieter Dijkstra, Erik Heidsma en Peter de Boer. Jelte Pieter Dijkstra, maar als je een opslag komt voorin bij René Anema, slaat hem richting de popper. Ik kan nog reteneerd worden toch Erik Heidsma. En dan nog een keer, ja, en die gaat de boppeline heen.
Een fraaie en eenvoudige overwinning van het parcours van Hendrik Tolsma. Zeg hier maar skinne 5 en skinne 6 terug naar de hele finale. En waar wit kies het derde parcours van Martijn Olijnsma nog moeilijk maatje. Alle hele finalisten binnen bekend. Ja, die zijn nou zeker bekend. We krijgen nummers Fjouwers in Zoon, oftewel het parcours Johan van der Meulen, wat wel een keertje is in het parcours van Gert-Anne van der Bos. En naast de nummers Njochen en Fitjen. En dat binnen het parcours van Martijn Olijnsma, Sjen Hendrik Talsma. Ja, Thomas, allereerst Lokwenske. Dit weer een vrij makkelijke partij. Ja, in principe hoor. We zijn gewoon degelijk bezig en ja, we winnen zo'n partij. Dus ja, we keert gewoon lekker. Ben je in bloedvorm? Nou ja, in principe ren ik gewoon lekker mee strijden. Dus Hendrik ik, dus in principe ja, we zijn weer in vorm ja. Ik bedoel, dit is net de eerste omloop. We zijn al in de tweede omloop. We gaan nou eens naar de treadlist. Wat is er al hier mogelijk? Ja, ik win net van alles. Dus gewoon wat degelijk keert. Zo, de eerste omloop ik al die in de nou ja, dat is dus je kracht, zeg maar. Tactiek is Azen opstoken die boel. Ja, in principe wel ja. Dus we moeten zien of dat lukt. En als het slaagt, dan wordt het samen een PC-finale. Ja, dat zou mooi wezen. Dus ik hoop het wel ja. Nou, ik ben heel erg benieuwd naar het opstoken Azen van je. Het zit nou lijns met een hele finale. Dankjewel. Else Niers jocht dan uit naar de eerste hele finale tussen de partouren van Gert-Anne van der Bos en Johan van der Meulen. Maar dat rint uit op een domper. Johan van der Meulen, daar komt hij maar zien opslag. Brengt die bal voor, hij betekent er eerst ja, kat in het bakje dwars tot midden zinnegroen. Het is gewoon Aron 4 om 1 en Schille Sois. Wie zij het parcours van Johan van der Meulen, Volker van der Wij en Marten Vriestra terug de Nijhoes. En staat het parcours van Gert-Anne van der Bos tegen Triemstra en Daniel Iziger in de finale. Volkert, ja, dan denk je van in de eerste 2 omlopen het parcours van Gert-Anne van der Bos had het redelijk regelen. Ze zitten misschien wel in de hoek waar de klappen vallen. Er is wat mogelijk. En dan ga je de Sao. Ja, dat is een demonstratiepartijtje van die man. Zij kiest echt 200% beter dan ze eerst omlopen dienen. En ja, ik baal wel sterker, dat kan ik je wel vertellen. Ik net dacht het. Nee, ik niet. Nee, zo goed. Zij kiest gewoon zo vliegen. Alles voelt bij hun ik goed. En ja, je moet de eerste matjes zijn foto komt in die man. Ja, dan kan je het publiek wat mooi. En ja, dat slagen net. Ze pakken direct van het begin gewoon minstens 100% scherp. En nou ja, goed, dat zij zakkeert en dan weet ik wel wie wint haast. De tweede hele finale tussen de partouren van Martijn Olijnsma en Hendrik Talsma is een wier spektakelstik. Sjen werd deze keer sluit correct van de middenlijn. De bal komt achterin bij Alianana, maar die denkt van hij gaat er doorheen en hij wil er en dan kan de karmeester. Ja. Oh, en de karmeester die kent het net zien, maar die doet de achteroer. En dan wees er in het perk. En die bal is kwijt, dat wordt Roppen toch alle keertjes. En dan hebben we een moosje. Oh, keersteen, dat is Hendrik Zwering. Wij doggen deze bal even oer. En nu deze weer een frisse. Hier nog eens een keer het moment. Alian Hanema denkt van, oh, die bal heeft volle meer hechten dan... Ja, stuit het op een stoel. Hij stuit het op een stoel van de karmaster. En wat doet er dan? Dan wiest er van zitbal. Ja, ja, dat kennen dus natuurlijk nooit zo bij. En dan shot de heer Braaksma het net goed. Hij jouwt nota van ik het net jongen. En eerst wiest erin. Nou ja, de bal weer dus kweer op. Maar Zwering is in... Zo net de allerbeste skierzochter die keer op de PC omrent. En die in de Frieske Vilden omrent. En die lost dat eventjes op. Die zei, ik kan je net over beslissen, maar ik let de keerste in. En we doen gewoon een nieuwe bal. En dan is het de bedoeling dat Martijn Olijnsma nou voor zien betoer een keer. Oh, maatje Sil. Maar oh, hoe zit het mooi. Het vertrouwen. Hoe zit het tussen de eerkens bij Martijn Olijnsma. Komt er maar de bal. Voor. Ja, hij brengt er een voor. En dan zal Hielke Brunsma nog eens een keer zeggen van beste jongen, maar wat doe ik wat. Want hij brengt het parcours van Hendrik Talsma op 4 eersten. En de commissaris die zocht dat ik. 4 van mijn fjouwer en 6 fjouwer. Hey, ja. Olijnsma pakt de bal. Ja. Het zult dan net weer werden. Jawel. Ja, Olijnsma doet het. Dan ben ik heel benieuwd wat Olijnsma hier doet. Hij neemt nogal wat druk op zijn schouders. Olijnsma. En de bal is binnen. En die wordt keert verkeerd. Dan neemt hij de druk op om Olijnsma. En dat is toch wel knap. Want ze binnen nog in. 4 voor mijn fjouwer, 6 gelijk. En ze leven nog. Nog in de strijd om een finale plak. Het bedoel van Olijnsma, maar nog heel tijd op het deer.
Kin Olijnsma dit nog een keer dan. Komt onderin, Olijnsma. Alles of neer werd. Bal achterin. Heeg, Git richting de boppen. Kin retourneert weer tegen toch Hielke Bruinsma. Heeft de loft in. Dan nog een keer Thomas van Zuiden. Maar de stuit. Pakt er hem. Ja, komt de Keert. Terug van de middenlijn. Keert Martijn Olijnsma die bal. Oei, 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 oei. Die op het randje hier. De bal weer in elk geval in van Olijnsma. Komt onderin. Tolsma. Voorin bij Bruinsma. Weer. Keert richting de boppen. Keert hij voorbij? Ja, de Keert is voorbij. Maar de keer net goed retourneerd worden. Oh! 4 weersingen league. 4 weersingen league. En de spanning is helemaal waarom in deze wedstrijd. En het is misschien ook wel wat deze wedstrijd verzinnen. We gaan op naar het allerlaatste eerst in deze hele finale. Ja, en dat is weer een partij ontwinnen. Nou, daar komt Martijn Olijnsma mooi zien op slag. En hij brengt de bal dit keer een heel lang voor. Zo er nou Versari te krijgen, zo er nou weer beginnen. Want daarmee komt het parcours van Hendrik Talsma in dit beslissende eerst op 4-12 voorsprong. En kan het wel eens hele linker soep worden van het parcours van Martijn Olijnsma. Want dit werkt het natuurlijk, ik ben trouwens zien kopje. Hij weet dat er nou weer maat. Nou, zien wat er nou doet. Altijd weer rucht het tussen de heren. Is hij mentaal sterker nog? Martijn Olijnsma brengt de bal. En weer voor op en nee. Het is toch een drama van dit parcours. Hielke Bruinsma rent erheen. Van Selik die laatste bal dan man. Of doorstoot. En Hielke Bruinsma jou hem een tik voor zien. Poepet om zo maar te zeggen. En ze kom op jongen. Het is nog wel een keer zo. Ik neem deze bal. Alian Anema die stiepert hem nog even terug een keer. Een handje klapt hij aan. En dan mag Hielke Bruinsma de ondankbare taak nou volbrengen om op deze 6-2 op te slaan. En hoop je dat er een keer komt, zodat zij nooit het perk te gaan. Hielke Bruinsma, 5 eerste gelijk en 6-2 is zien achterstaan op Hendrik Talsma. Hij brengt de bal achterin. Achterin en is dat Thomas van Zuiden maar de bobberslag. Ja, de bobberslag. En dan gaat de grote favoriet voor de finale. Want daar is ook erin brengen. Het toer van Martijn Olijnsma draag. Hoe is het mogelijk? Nou, gewoon toch het falen van het Martijn Olijnsma. Ja, wat gaat er mis? Die mooi is de volle fouten, die man. Ja, dat het is de kopkast, jongen. 4-4 komen we weer om en als je hele kans met heel veel zitbal en ja, goed. Hek 2 boeten. Ja, dat kan je nooit verkeerd. Maar het oude Nudika en de Seis Bjerm en Arem vliegen giert. En nou lijkt het als het alles voor Piet is. Ja, dat is wat ik zei. Het blijft menselijk natuurlijk. En ik ben ook een mens. En ja, ik ken ook fouten mooitje. Ja, mooitje goed fouten. En ja, het ging gewoon naar maten. Ja, goed. Ik moet zeggen, ik heb een hele finale verlengd. En zag hier de finale tussen het parcours van Gert-Anne van der Bos en Hendrik Talsma. De laatste binnen de grote verrassing. De eerste de grote favoriet. Gert-Anne van der Bos. Best op. Ongelooflijk. Zat die bal er bij de Groenwaai Hellewood. Het is net een filmpje. Hoe kan je dat doen? René Anema. Tikken die bal bobbel alles in. En het zit gewoon fjouwer omheen. En René Anema viel dat hij hem schoot. De bal komt hartstikke op groen dat hij want er nog zien om. Maar hij schept hem gewoon bobbel alles in. Ja, hier is geen kroetje in Woeksen. De tweede bobberslag voor René Anema, ik dat niet vergeten. Nou, maar dit is wel een hele bijzondere neer. Fjouwer omheen, ja. Nou wordt het een dreigverhaal bij het bedoel van der Bos. Tosma achterin bij Daniel Iziger. Ja, dit is weer een zitbal. Gaat er net uit. Daar heeft er 4 voor meer in. Is dit al de beslissing in de wedstrijd? Ongelooflijk. Fjouwer is de vastsprong van de parcours van Hendrik Tosma. En dan moet PlayStation derde zitbal in deze partij. En dan ben je van de klasse op Zandperk van Triumstra Iziger. Ja, nou zullen vergaderen worden, matten. Ik weet net meer wat je meer wisselen kennen. Maar het kan niet meer leiden. Want ze staan 4 van hier achter. Hendrik Talsma. Voor hij meteen Triemstra. Achteruit. Ja, nummer 8 van tegen Triemstra Bobben. En dan Safir achter staan. Maar ze krijgen ook weer een bordje. 4 op het waar. Hier de verliezend hele finalisten. En daar links trouwens Jan-Sjoerd Tolsma. Dat is het, de broer van Hendrik Tolsma. Die is nou in de finale zit. Thomas van Zuiden. Heel heeg op. Maar ik ken
Dan is er wel wapperen letten. En daarmee gaat het er niet weer heel goed aan de andere kant. Want dit bordje gaat weer naar het bedoel van Gert-Anne van der Bos. En dan gaat het publiek er even achter staan. Die zei, jongens, kom op, je mag die in werk mooi zien. 4 is het worden. Hendrik Talsma. Die had een weigering. Wat is er? Squat er wat of zo? Kramp. Hij had kramp achter in de voet. En hij vreegt om verzwarging. En dat krijgt er van scheidsrechter Sipke Hiemstra. Nou, dat is het betoer van de Bos natuurlijk net blij mee. Want die pakt nou in een rap tempo een spul. En zo kon het even stil te lezen. Zorgen we dat Hendrik Talsma verdwijnt naar de sportschool hierachter. Om daar op de massagebank plak te nemen. De blessurebehandeling door het haast een jaloeren. Maar dan is Hendrik weer om. Hendrik, hoe gaat het? Ja hoor. Ja? Opslaan, hè? Gaan we proberen. Met Linnig als balkeerder. Nee, zo is proberen op te slaan. Is het kramp? Ja. Succes, jongen. Hendrik Talsma die dus meldt dat het kramp is. En dat hij het proberen gaat. Is helemaal impact. Een metamorfose wordt ik even pensioen. Toch René Hanema, wat Jos er mooi uit, zegt hij. Op die stand van 4 van het rijden. Nog altijd in het vaddel van het parcours van Hendrik Talsma. Thomas Verzuin brengt de eerste bal voort binnen. En dan is het teken Triemster die een keer sluit bij de middellijnen. Net de boppenslag die we wennen van teken. Maar ik wil eventjes wennen. Maar het ritme is natuurlijk uit deze partij. En dat is voor alle belutsenen net aardig. Nee, de vraag is is het dan tactiek of net van Hendrik Talsma? Nee, Dooscore is echt absoluut van nee. Ik zit eigenlijk absoluut van wol. Nee. Ik denk dat het Wosse is. Nee, beslist net. Maar ik praat ik maar met Tijn Lijns. Maar die korfbal had volgens mij Hendrik Talsma. Hij had vaak kramp. Ja. Dus dat spreekt wel eens zijn voordeel. Een baltje maar de stuit achterin met Daniel Liesiger. Die slaat die bal naar Koeien. En dan is het René Hanema die eventjes provoceren naar de perk daar. Zoiets van, komt hij maar. Nou. Ja, 3 punten verwijderd van de overwinning, hè? Ja, 3 keer 2, zoals je. En dan ben je op achter, dan hebben we de eerst. Het is René Hanema die het nou opslag heeft. En net Hendrik Talsma. Brengt hem al voor in met tegen ja, dat ben opgoois. Dat ben opgoois. Dat is nummer 10 van tegen Triemstra in deze finale die het boppen gaat. Gert-Anne van den Bos. Die zei zwaar vastsprongen is, we weer omkomen. Ja, maar die wordt keert van de keert. Wordt even appelleerd van ja, de was die bal gewoon vast. Dat weer net zo. En ja, spanning weer om. Nou ja, die spanning is eigenlijk al de hele wedstrijd. 4 van 4, het is dezelfde finale van de PC. Correct keert toch Daniel Liesiger. En de diepe zucht van Hendrik Talsma. Een strikje erom en hij kan zo opgestuurd worden, maar de post zit erin pakt. Thomas Verzuin. Die hebben achter iemand. Ai, Daniel Liesiger. Geef die bal kwijt, geef die bal kwijt. Ja, de bal gaat kwijt. En dan schiet het betoer van Gert-Anne van der Bos op het D. Wordt het 6-2. Hij is er helemaal in, Liesiger. Maar volgens mij wie die toch echt kwijt. Ja, de karmaster die zit daar op het stoeltje, die kent dat Jen. En die man zit ervoor. En daar ga je nooit de luister in. Ja, nou is de druk heel even. Nou is die bal dit achterin komt Daniel Liesiger. Hij rekent hem echt poer best. En dan wordt er al een die bal gaat links van de PLO's. En dat betekent dat het kwijt is. Nou, Thomas Verzuin, jongen. Hoe haast het? Iedereen achterin met Daniel Liesiger. Nee, net kwijt. Nee, net kwijt. De bal is correct net kwijt. 4 van 4 waar de 6-2 nog gult tieten. Ah, Jos die glimlach. Hier maar dat telt, hè? Het skilde ik maar centimeters. Ja, hier was je. Ja, hij schrok zelf al. Die bal daalt correct graag. Ja. Hij denkt, hij had een potje doen. Ja. Hendrik Talsma is ook zo wat van, dit hebben we binnen.
En dan werd de gemiddige blik op de holle op het gezicht van Gert-Anne van der Bos. Wat kan hij er nog wat ontwan? Ze wankelen. Wie hier dit toch in voor? Het parcours van Gert-Anne van der Bos, dat is haast net te verslaan. En dan is daarin een parcours van Tolsma. Gert-Anne van der Bos op die heeft te staan. Wat doet hij? Brengt de bal voorin. Die bal hoe oh ja, hij gaat toppen. Het is de derde overwinning. En hier dit toch. Een fantastische verrassing. Hendrik Tolsma wint dit. Dit is per se de 159ste. Hier René Adema en Thomas Sassoon. Wat een verrassing. Een onvoorstelbaar huzarenstikje. Het is het parcours van Gert-Anne van der Bos. Had de hele dag net in de rol zitten. Had je dan Sjoggen onder de bobbenslagen van tegen Triumf de oude stiks. En je komt maar 4 om hier achter. Je komt rond dat 4 om fjouwer. En dan had het er alles van dat de parcours van Hendrik Tolsma leeg is. Ja, wat gebeurt er met je parcours? Ja, alles. Het giet, het regent en hun maakt je wat fouten en wij net. Dus ja, dat is geweldig dit. Kindertoren. Dus, en dan kom je op 4 van me in, kom je voor. Klopt. En rent het even net wat bouwenslaven, hun wat tekenen. Nou, even een pauze houden, misschien wie dat het wel even. Dus ja, dit is prachtig. Dit. En dan ben je angstig cool haast. Ja, in principe wel ja. Het moet nog even helemaal om je heen komen. Maar, een ijskonijn. Ik bedoel, het favoriete parcours verslaan. Ik bedoel, Jen Ian. Ik zei het nog maar, dat Jen Ian dit voor mogelijk houdt. Nee, klopt. Het is schitterend. Zo ja. Lokweesje Thomas. Hendrik, ja, daar krijg je alle lokweesje van de meesten. En best helemaal impact, lijkt het wel een mummie. Hoe gaat het, Marty? Nou ja, nu gaat het wel weer redelijk, maar ja, als je net met opslaan, ik schoot het gewoon helemaal vol met kramp. De hamstrings, de kuiten, alles. En nou, op een gegeven moment ja, naar de masseur toe, 2 mensen van de topfysio waren de hele dag mee. En die masseren en op een gegeven moment alles intapen. Maar ja, ik kwam weer het veld op, ik voelde gelijk al, dit wordt er niet. Je is gelijk al in de gaten van ik kan net meer onder opslag. Nee, ik ging hier even een stukje hardlopen het veld op. Maar alles ging gelijk weer vol. Ik denk, dit wordt er niet. Dus ik heb tegen Thomas en René gezegd van jullie moeten het maar afmaken. Ja, en dan doet René dat met zijn eerste bal. Ik bedoel, ik kom je lijstje haast net in horen. Nee. Nou ja, maar dat ben ik nog kwijt. Ja. Maar hij is wel een moment horen van, oh jongens, dit komt net meer goed. Ja, tuurlijk, dat heb ik wel even gedacht. Maar staat 4 kamer gelukkig net. Nee, gelukkig niet. Nee. Nou, Lokweesje nogmaals en eerst gelijk naar de huldiging. Ja, dankjewel. We nemen mooi, hè? We nemen mooi. De commissie had beslist. René Adema, die is vergulden met 3 punten. Hendrik Tolsma over de hele dag, en dat lees een stukje de Cousteau even niks van, want de heeft zo'n punten kregen. Thomas van Sundop is de koning, heeft 8 punten kregen. Lokweesje met deze koningsprijs, hij heeft hem echt verzinnen. Ja, het windparcours. Hendrik Tolsma, René Adema en Thomas van Sundop. Ze worden een heel soort fotografeerd. Maar intussen ieder onderwijs naar mij de koning van de 159ste PC. Lokweeske. Ja, dankjewel. Ja. Dat hier is van de morgen net toch? Nee, hier net toch. Nee, dat ik hier in de gang. Dus, Want mooi, wat voor gevoel hier zit hinnen? Van we kunnen binnen? Ja, tuurlijk. Dus daar gaan we hier sowieso hinnen. Dus sowieso een prijsje sowieso. Dus ja, winnen helemaal. Dus ja, ik dacht, ja, in principe wel, ja. Thomas, Lokweeske, geniet je ervan, van dit koningschap? Ja. Want het gebeurt net een soort Nee, het komt net vaak niet voor. En daarmee sluiten we deze uitsturing af. Het was een fantastische dag. Er was mooi kerst, er was spannend kerst. En een heel verrassende, ja, toch verrassende winnaar. Hier, Joet in Frencher. Mooier keert net hij op zijn dag. Hier rekt de bal het, hier wordt keerst. Tak om hier weer, de 160ste PC. Maar die 159ste, die weer mooi. Ontzettend. Doeg.